guys, it's going to be a great episode today. It's going to be a very cold episode. Yeah, that is Hoe lang deze uitzending gaat duren. Oh, Bas. Maar dit is geen media. Evening, ladies and gentlemen. Welcome back to another great episode of Het is weer Rak, Season 2, Episode 12. Action-packed show tonight in store for you. As usual, celebrity panel here. And I'm going to start with the old problem as we translate into English. Ja, alleen ter vervanging van Wijnand, want die heeft een Afrikaans kwartiertje. Yeah, Wijnand we believe he's got an interview at Rotterdam for prop or something, new prop. Yeah, believe he might be doing it. Dan gaat het geruchten. But also on the panel, joining us from the Oysters, Rik van Balkom. Welcome, Rik. Dankjewel. And then, of course, Zeg het maar. part of the furniture, the Dutch Barbarians ambassador, coach, man of a jack of all trades but a master of none, Mats Marcker. Welcome. Thanks, Gerard. As we've said, we've got an action-packed show for you tonight. And first of all, guys, just quickly, I mean, I haven't been here for a while. It feels like forever, I think, since last year. I mean, you did a show without me. You must have missed me quite a bit there, Eric. Een nacht van wakker gelegen. Maar we hebben toch wel wat te doen gehad hier. We hebben ons 50-jarig bestaan gevierd. Carnaval is tussendoor gekomen. Altijd leuk. I must say, mate, you've lost some weight. And even through Carnival and the 50-year anniversary. Nee, jij? Erik, hoe was je afscheid? Goed. Ja? Ja, iedereen was wild enthousiast. Ja, dat begrijp ik. De drukste AOV ooit. Dus ik weet niet, zo blij zijn dat Robert ingevlogen is of dat ik eruit vlieg. Ik denk een beetje een combinatie van beide. Oh, oké. Dus, maar een mooi afscheid gehad. Ja, het was hartstikke leuk. Ik heb, precies. It must have been an emotional event because, I mean, you've done so much for the club and for rugby in general. And obviously you're still going to be contributing, but it must have been a moment for you to sort of reflect. Nee, dat viel wel mee. Ik heb er een jaar over gedaan. Ik wist al een jaar dat het eraan kwam. Dus ik had al dat reflectie had ik al achter de rug. Het was gewoon leuk, feestelijk. Ik ben wel dronken geworden, moet ik zeggen. Maar ik was niet de enige. We hadden hier 700 man in de tent. Dus het was een geweldig feest. Het was echt heel leuk. 50-jarig bestaan. De burgemeester was er. Except no trophy this year. Genoten. Nee. Snel overheen praten. Nee. No. Ricky, any news from Oysters? Ja. Onze hoofdcoach Arno is vertrokken, ontslagen. Net hoe je het noemt. In overleg de beslissing genomen om... Die dingen betekenen allebei iets anders, hè? Dat ja, is, klopt. Hè? Klopt. Maar in ieder geval, de wegen zijn gescheiden. En dat is uiteindelijk een goed overleg gegaan. Zonder hard feelings zijn de wegen gescheiden. So what does that mean going forward now? He's taking the reins and... Ja, ik ben zelf nu geblesseerd. Johan die stapt als director of rugby terug het veld op. Die zal samen met mij en Joost Dooyenburg het senioren 1 en 2 oppakken. Okay. Ja. Nice. Dus ik zal langs het veld nog steeds actief zijn. Hey, want Arno, het begin van het seizoen zijn jullie daarmee gestart. Prima, jullie keuze. Ik vond het niet meteen de meest voor de hand liggende keuze. Omdat hij, Arno is oud-militair of nog steeds militair. Ja. Strikte regels. Jullie zijn de Oysters. Een gezellige Brabantse familieclub. Ja. Een hoop Argentijnse familieleden inmiddels, maar dat is waarschijnlijk ook allemaal familie van elkaar. Ja, Argentijnen hebben ook familie, zullen we maar zeggen. Geen formaat. Dus ik dacht, als dat maar goed gaat, maar dat ging niet helemaal goed. Dus. Nee, ja, soms zijn tegenpolen vaak soms beste vrienden. En in dit geval is dat helaas niet het geval geweest. En los daarvan heeft hij heel veel dingen wel gebracht en ons echt wel vooruit geholpen. Maar de klik tussen de groep en Arno en ook onderling in de coachingstaf, die was er niet. En dan moeten wij als club, als Oysters zijn, willen vooruit gaan kijken en moeten blijven groeien. En daarin is nu die beslissing genomen
om vooruit te gaan kijken naar volgend seizoen en daaraan aan te gaan bouwen. En ik denk dat... well, fair enough. I think that's pretty clear. Niet de enige Garrett, want volgens mij is Michiel Snijders heeft ook aangekondigd dat hij zijn laatste seizoen doet samen met Barro bij de Rotterdam Studenten Rugbyclub. Een club ergens in het midden van het land, heel zo net Gooi was het, schijnt ook een trainer. Ja, wie dan? Ja, misschien wil hij het zelf. Nee, die doet ook zijn laatste jaar, want die gaat volgend jaar andere dingen doen. Yeah, look, daar komen we overigens nog op a terug. very, very tough decision to make. Obviously, it's a club that's very close to my heart, and it's been a great journey. But there's obviously some things that I'm going to be picking up from the summer onwards, which we'll be announcing soon. And it's a good development for me and for Rugby Netherlands. So hopefully we can announce it soon and make sure that it's a success. But at the same time, to my club at Gooi, it's amazing respect for them and also what they've done for me as a person, but also for rugby in the country. I think it's obviously sad, but it's not that the club is in good hands and it will be going forward. Maar Garrett Gilbert is het Gooi, hè? Dus dan wordt het raar, dat wordt wennen, denk ik. Yeah, look, I think Gooi will always be part of my who I am and how I came into Dutch rugby. So in that case, I think it will forever be my club. It will be, but Home away from home. Home away from home, and great people, great club. Nothing but love and thanks for everyone there, the people. It's been a fantastic journey, second journey. So, Never say never. Never say never. Ik word geruchten dat je naar de Dukes gaat. Yeah, that's the new rumor. Have you heard it? Yeah, it's true. Ja, dat is een gerucht. Mats, any interesting news for you? Nou ja, hey, That's Barbarians. Dutch Barbarians. It's a pity they only had one hoodie. But the right size. Finally, eindelijk de juiste maat. Nee, ja, Dutch Barbarians en Dutch Girls Rugby. So what's the new development with Dutch Barbarians? I mean, you're wearing the colours. What's the... De nieuwe thing is dat de Dutch Barbarians gaan steeds groter worden. Er komt steeds meer interesse van de vereniging uit. En David Weersma, volgens mij, David Weersma geeft 4 maart een clinic, dus ook iedereen uitgenodigd. Het is gewoon iets heel kleins, maar het schijnt echt heel groot te gaan worden. En dat is wel heel leuk. Hebben we daar een beeld bij, David Weersma, die iedereen uitnodigt? No, that's coming in the break. Oh, okay. Keep jumping the gun. Ja, dan hebben we het er zeker nog even over. Sorry. I know I haven't been here for one episode. I'm still in control. We willen gelijk overnemen. I wonder what time Raymond's We getting. maar 5 minuutjes. Yeah. That interview is taking a long time. Sorry. No, Nee, well, dus rugby in het algemeen. Academy wordt uitgebreid in Noordwest. We gaan debutant starten op Haarlem, dus en veel bezig met jeugdrugby. Wat ook heel leuk is. that's good. That Dependance in Haarlem? Ja. but the participation, obviously, of the Dutch Barbarians is a lot closer or a lot bigger now, followed closer by the clubs. Ja. So it's really an initiative that's picking up. And most of the time, the Dutch Barbarians is for players that are not in the pathway. If I'm correct. Je called de leftovers. Ja. En dat is niet disrespect naar degene die het zijn, maar het zijn de jongens die niet zich in de kijker hebben kunnen spelen of nog niet. En uiteindelijk via een sidepad eigenlijk in het juiste pad kunnen komen. Ik vind het een prachtig initiatief. Want we kozen ons met die paar duizend rugby's kun je helemaal niet veroorloven om mensen links te laten liggen. Je mag niemand missen. But I also think that it's so good that there's another sort of initiative for players to make a claim to get into the pathway, because it's not 100% proof. Nou, klopt. And I mean, the system is not 100% on the money. So any initiative that gives a kid a chance to make it is great. Ja. I think that's credit to you and everyone involved with Dutch Nou, doen ze heel Barbarians. goed. Ja. Well, I think we've had a lot of rugby over the weekend. Also the previous weekend, the national teams have been going on. It's been quite interesting that 1 week your national team, 1 week your club, then you're back to national team. Really not ideal for club and country. It's almost like we're trying to, put pressure on each other where we should be working together.
Nou ja, ik denk, we hebben het er al heel vaak over gehad volgens mij, dat we richting een split season toe gaan. Dat kan haast niet anders meer. That's really positive to hear. I think, if you look at it now, being a club coach and being involved in the national pathway, it's really difficult. And for players as well, I would imagine that 1 week you're playing this way, next week you're back with your club, then you're back to the national team. I think it just doesn't help. En beide kanten scheve ogen. Ja. Want je teammaat en de trainer van de club die verwacht dat je 100% geeft, terwijl je er gisteren al 93 hebt gegeven. En bij Oranje zeggen ze, eigenlijk moet je niet spelen dit weekend. Want, And it's almost like the player gets caught in the middle. And the player gets caught in the middle, and then you get that club versus country, and both have the right to say what they want to say in that sense. Of the club, does a lot for the player over a long period of time. It's an interesting discussion and one that I don't think we've seen the end of. But I'm happy that there is some movement that hopefully will bring a little bit of common sense to a really long season. But also, let's be honest, I've never seen so much rain in my life this year. Or last year, this season, should I say. How is this country not underwater? Nou ja, dat is het grotendeels wel. Maar het heeft maar 1 keer geregend, maar al gelijk 6 maanden lang. Wat een drama, man. Ik kan geen regen meer zien. Maar er komt zon aan, er is zon voorspeld. Precies. But I think, saying that, if we get into the first game, which we're going to watch Hague against Cass, it was definitely raining tries. So, yeah. So if we check this first game, now first of all here, I think it's quite lucky that it's not a penalty to Cass, because as far as I know, that's in the 10 meters, but the referee is from Rotterdam, so maybe he saw something different. Je ziet ook het veld. He was looking for props. Het veld heeft ook wel aardig geleden. Al die velden, nou ja, goed, als je nu op echt gras speelt, dan bijna al die velden hebben zwaar geleden. Ja. Maar deze wedstrijd die gaat een half uur lang best wel gelijk op, moet ik zeggen. Dus in ieder geval niet dat je denkt van dit is een gelopen race en dan scoort Den Haag 1 keer extra. En dan daarna wordt het een behoorlijk drama voor Cass, vrees ik. But I mean, this has been classic Cass for the last couple of seasons as well. Like the 1 week they can beat anyone. Yeah. And the next week they take 70 points. Was the Hague that good? Or, obviously the Hague were very good. David Wiersma was outstanding, and this youngster here, Kai van Kampen, and of course, Siem Norman, which even the Rugby Europe commentators were saying, Siem Norman needs no man. Unbelievable player, but Ja, maar het is een beetje een mismatch in spelstijl ook. Den Haag is zo snel en ze maken zo weinig fouten met de bal. Ja. And look, I think Mats, you were saying some interesting things off camera about. Ja, als je kijkt naar David Wiersma is constant aanspeelbaar en wordt bijna nooit getackeld. Hier staat hij weer in de tweede lijn te sturen. Hij is constant wijzen naar zijn medespelers. Hier staat hij weer diep. Ja, en hij dirigeert zijn hele voorwaarts naar een moment toe waar hij ruimte ziet om aan te vallen. En dit zijn deze trui die hier dadelijk uit voort gaat komen. Hè? Dit zijn 23 echte fases. Dat is kunnen. 23 fases. 23 fases. Een echte fase voordat er gescoord wordt. Hè? Dus niet alleen een paasje, nee, gewoon echt in plaats. Het hele verhaal. Dus waanzin. Maar als je kijkt aan de Kassium-kant, wordt er ook stevig gewandeld door de voorwaartsen. Als je kijkt naar links. Ja, dat zijn toch stevige wandelaars allemaal. Maar als je 23 fases aan het verdedigen bent, dan is het op een gegeven moment ook zwaar. En zonder fouten te maken. Want ik vind 23 fases spelen is heel knap van de aanvallende partij, maar is net zo verdedigen. Ik zou je één ding vertellen, als je zeker van verliezen, dan wandel je niet. Nee, oké. Oké, zo zit de vork in de stijl. 100%. Dat is wel weer een beetje een moodkiller dit, Mats. Ja, hou die vast voor de rest van de avond ook, want hij gaat terugkomen. Ja, ik vrees wel. A little bit of defensiveness in the first part, yeah, but I think there's great control. Dit is nog steeds hetzelfde stukje, jongens. Nog steeds is er niet gescoord. Ja. Nee, en wederom Wiersma constant in de tweede lijn, Well, he has hit one ruck in this. Yeah. That's where David has to, but I think, like you said, smart, and that's a great try. It's a great team try, that. Great structure. Zo knap. Iedereen heeft de bal een paar keer in zijn handen gehad. Ja. Geweldig, echt.
And there's Kai van Kampen. Ja, en dan Ja. zie je wel Ja, hoe dat is de hier. jongens van de club doorkomen en dat Is echt Bjorn, wel, hè? Ja, maar dit is zo'n klassikale fout hoe je de bal draagt. Nou, ja, but Onder één arm, Ja. geen dreiging. Hij had al lang moeten scoren. And there's David again. Easy. So. Nou, is Hey, hier een een prop, prop? een prop. Hey, misschien kan Misschien hij heeft Rotterdam Rotterdam interesse. Good. But what I like about the Hague is they get momentum and then they keep Yeah. it. You know, they keep it really well. Keep the ball alive. They keep going forward. Here we go again, David. Just the timing of the pass. Seems like he's got so En much time. het is ook dus zoveel mogelijkheden rondom David. En David heeft de optie aan de binnenkant, heeft de optie aan de buitenkant, in een diepe support. Ja. Hij kiest ze ook juist. Hij neemt zoveel tijd voor zichzelf om de juiste keuze te maken. Ja, dan zie je wel dat hij in vorm is. Kijk eens even. Yeah, and I think a nice thing, I watched a bit of the game. I think number 13, Kees de Bruin, had an outstanding game. Kees speelt laatst Kees is heel erg really, goed. and I mean, he's in Ja. the under 20 squad as well, so it'll be interesting to see how he goes. But yeah, really nice that he's hitting some form. And there, look, I mean, that's brilliant vision from the 9 as well. And there's Sim Norman finishing off. Mooi, hè? En ja, wie is die 9, weet je dat? I don't know his Is die name. Japaner, toch? You know, he's from Japan. Oh, is het de Japaner? Oké. Amir Amir is is suspended. geschorst, hè? Een paar wedstrijden heb ik begrepen. Good try here. Maar even los van degene die de break Toby. maakt, Hein Knoop is ook wel een briljante speler. It's a hard player for Casso, Toby. It's a really good player. Ja. And I mean, look, the thing is with HRC is they can maul, they can run, their forwards are hard, they can play off 9, they can play off 10. Ja, hij gaat eerst even, hij vraagt hem wel even van de lines. Ja, dat begrijp ik. Maar hij geeft hem uiteindelijk hem wel, hoor. Ik was eerst niet zo onder die indruk van de Japaner. En ik vind Amir ook beter, moet ik eerlijk zeggen. Amir Maar, is the best ja, nine we ja, have. Zeker. Ja. Alleen deze wedstrijd doet hij toch wel goed, hoor. Daily Limmer. Daly, ja. I believe he's also looking to go play in Australia. Ik dacht Ja. dat hij sowieso al weg zou zijn in I think he's got januari. one more game. He's had a big season Ollie. from Ollie White. Die scoort 5 tries, hè? In this game. Ja, Hij scoort er 3 achter elkaar, inderdaad. ja. Goeie speler, hè? Ja. Top. Well, we did say at the Is that- beginning of the show, at the beginning of the year, we did say that he was going to be one of the players to watch at the beginning of the year when he was transferred across, when he was recruited across. Ja. One of the recruiters that we knew said that he was a great signing. If I believe he played in Exeter, the Chiefs, and Ja. that's why he's very. I mean, against us a couple of weeks before this game, yeah, I mean they were missing quite a few players that were playing in Georgia, and he was by far the standout of go-to, just being hard on attacking, carrying, and really physical on defense. So yeah, very. Het is ook strong een player. serieuze prof, toch? Yeah, he was. Ja. Yeah, he was. So no, that's a great recruit there, and obviously Hadley doing a really good job at HLC. Everyone there. Ja, en we hebben niet alle tries laten zien. Op een gegeven moment, ja, het hoeft ook niet de show te zijn die alle tries laat zien. Het werd ook No, we'd be here all night. eentonig, gewoon inderdaad. Dat is ook een flinke score, was het? Yeah, Nou, 69 of zo. Ja. Tegen, but anyway, I think finally the Hague hitting some form. It'll be interesting to see now. You know, getting to the money part of the season. You know, I mean, yeah, with that sort of score against a team that only just lost to the top of Rotterdam. You know, interesting. Ja. Ja, Surprise. ik denk als Den Haag de fysieke battle kan winnen tegen de fysieke teams als Rotterdam en Eemland bijvoorbeeld, ja, dan zijn zij super gevaarlijk. Well, they don't have to worry about the scrum. Tegen Rotterdam niet. Nee, dat is non-contesting. No. Okay, that's actually moving on to our next game, which is the Rotterdam Eemland game. Obviously, a little bit of controversy, Eric. Ja, het rumoer, het is rumoerig, zeg maar. Volgens mij ben ik tot 30 keer gebeld of zo. So, Over... Veel komen spelen bij Rotterdam. Ja, What, ik heb het postuur, ik had het postuur, maar ik ben weer 10 kilo kwijt. Dus, nee, veel mensen hebben het erover, ja, klopt. En meningen, en dat hebben ze zelf ook een beetje aan meegewerkt, denk ik, door te filmen en een bepaald commentaar erbij te leveren. Ja,
wat niet goed overkomt, zal ik het maar gewoon zo zeggen. En we zien ook, dit is de tweede keer. Okay, so that's what I was getting to. Let's get a bit of a perspective here in the sense of it went uncontested scrums after 35 minutes or something, correct? Ja. First prop got injured in the first 5 minutes of the game, correct? Ja, volgens mij wel. Ja. Okay, and then they went to uncontested. The score was 26-7. Ja. 7-26. Ja, voor Engeland. Ja. And this is not the first time they've done this. Nee, tegen de hoekers hebben ze ook non-contested gedaan. Ook sterk scrum hoekers natuurlijk. Dus je wil die scrum elimineren, maar ja, dat kan op 2 manieren. Door heel hard te duwen. Door... dat is in principe het principe van scrummen. Ja, blijkbaar is er nog een andere manier. Ik ken het niet uit de ereklasse dat scrums non-contested worden. De 4e klasse Schubbekutteveen Zuid 2 tegen... Jezusveen. Now listen, you can't go uncontested twice in one season. Nou, dat zegt iets over je ereklasse waardigheid. Once because you have injuries, but let's be honest, if you're talking about fact about injuries and if you can play prop or not, we've got a couple of things that show that it's a bit far-fetched. It's not against the rules what they did, but it's against the spirit of the game. Not against the rules, I shouldn't say it is against the rules, because the spirit of the game is a rule, or a law, should I say. Ja, er is de regel dat je non-contested gaat als je je 5 props hebt gesloopt, is er voor player welfare. Dus ik ben daar altijd voor, dat moet altijd voorop staan. But you have to drop a player off the field. Een speler moet je eruit. And usually it's the front row forward plus then a backline player has to go off the field. Yeah. And then on top of it they had 6 in the scrum. Keer 6 man in de scrum. 7 in the back, so that means Ameland didn't have the right to attack the space. Nee, klopt. Because Ameland probably had 8 in the scrum. Ja, dat is verplicht. Je moet er 8 in de scrum hebben. Ja. Als jij de non-contested scrum, dan moet je met 8 man in de scrum. Regardless, gele kaart, injury maakt er geen reet uit. All right, so what do we think about this? What's your first sort of impression about this? Ja, moeilijk is het. Het is gedrag wat we niet wensen. En we roepen met z'n allen van Nederlands rugby is kameraadschap, respect, integriteit. Nou, alles wat je hier ziet, heeft daar geen reet mee te maken. En dat vind ik zo zonde. Het maakt onze sport naar de kloten. En dat vind ik zonde. Het zijn vervelende details die we zien, maar het gebeurt gewoon op klaarlichte dag. En buiten het feit dat het arbitrale missers was ook niet gering. Ja, wat ik het moeilijkste vind, is... En het is lastig om mensen te veroordelen hierop, hè? Begrijp je verkeerd? Dat vind ik... but I think doesn't this bring the question too that you need a strong match commission, and all this drama seems to happen at Rotterdam. Where is the match commissioner that's neutral, that's experienced, that's dealing with this? Ja. That's my question. You've got 3 good referees, or 3 of the best, and Liam, Catherine and Hague. Yeah. Why is there not a strong match commissioner backing them up? Je ziet dat Gert niet met de situatie om kan gaan, omdat hij die regel nooit toe hoeft te passen. Yeah, but is it Gert's job as the referee to do that? Because the match commissioner should be standing there going, hold on, this shouldn't be happening, and they need to deal with it, and the referee should be focusing on the game. So I don't think we can blame the referees. Nee, maar dat doen we ook helemaal niet. Nee, het punt is, die hoeft hier niet mee om te kunnen gaan, want dit hoort niet te gebeuren. You're right. Yeah, look, I mean, the Eriklas say we should not have this problem. And what makes it worse is that there was claims that a couple of players that were on the field couldn't play prop, but have played prop earlier in the season. Nou, dat is het volgende. Er staan voldoende props op het veld. Die hebben ook prop gestaan dit jaar. Waarom die er dan niet in zet? Hoe kan je nou in je paradepaardje van het Nederlandse rugby, de ereklasse, als kampioenskandidaat. Maar een kampioenschap is meer dan eindigen bovenaan, hè? Kampioen worden, dat doet ook, er is meer dan bovenaan eindigen. Well, I mean, you still have to play semi-final and final, and I really want to see if they get scrummed in the semi-final and the final, what they're going to do. Because if that goes down contested, dat kan niet. It's embarrassment. Well, it can. Ja, het kan. It can, but maar het mag echt niet it's just happened twice. Nee, dat kan niet gebeuren. Het kan niet gebeuren. Dat mag no, but surely something should be done about this, Rik, Mats, Erik. Surely. Ja. What can be done about it? Ik vraag me af hoe ver je als club wil gaan en kunt gaan om een wedstrijd te winnen.
Ja, maar door dat feit Ik geloof niet dat dit de club is. Hè? Dat is niet de club Rotterdam die dit doet. Ja, de staf. Ook niet het team. Maar ze vertegenwoordigen de vereniging Rotterdam. Ja. Dat is wel even. Your coach and team represents you. Ja. If you don't agree with it, then you fire the coach, don't you? Een non-contested scrum bij de Jukes. Nou ja, we moeten het de nieuwe voorzitter vragen. Maar de vorige voorzitter kan het wel bespreken. Maar ik denk wel dat doordat het gebeurt, is ook de hele arbitrage, want het is niet alleen Gegetten, maar het hele kwartet wat daar zit, die is daar verantwoordelijk voor. Ik denk dat ze gewoon geschrokken zijn van het feit dat het gebeurde, dat ze er nooit rekening mee hebben gehouden. Nou, it's the tweede keer, man. Ja, maar ja, dan nog kan het toch een And it's verrassing probably komen. the same match commissioner. And I can tell you now, it's interesting things that happen there when you get told you're playing on grass, you arrive, you start the future game on grass and you end up on the kunstgras because something, it's just, there's a lot of sideshows going on there and something needs to be looked at. I think also that field, is that field regulation? It's plastic. I mean, yeah, there needs to be something done here and I'm sorry, but you can't honestly say this is an honest mistake and that there's nothing. No. Then also, a prop that got injured on Saturday is training on Monday, preparing to maybe play for his country on the weekend, and I'm standing there going, yeah, but I thought you were injured, and is it just what? Is that a bit too harsh? I don't know, but the thing is, I mean, we've got a clip of it. Do you want to go a little bit about the clip? Explain a little bit about it? Ja, nou ja, goed, heel veel mensen hebben hem al gezien, want hij gaat op Facebook en alles gaat hier rond. En is het on social media gebeuren, heb ik het voorbij zien komen. Dus ik heb gelukkig zelf geen social media, maar daar komt het voorbij. En dat is geen clubstandpunt, maar we horen wel dat het gevierd wordt, dat de scrum non-contested wordt. En dat men elkaar feliciteert. Ja. Okay, well, we'll keep quiet and have a listen. Uncontested, gefeliciteerd, het is gelukt. Terwijl je Melvin en Loppa ook nog hebt en dan zeg je dat je geen prols meer hebt. Dat is lekker. Ja. Gewoon niet aanvinken op het lijstje. Nee. Oh! Ja, kijk, weet je, dat is niet de trainer, dat is niet de coach, dat is niet de voorzitter, dat is niet de penningmeester. Dus dat is niet Rotterdam, de rugbyclub. Maar we hebben weerwoord gevraagd in Rotterdam en we hebben ook keurig netjes gekregen. De contactpersoon die ik daar heb in ieder geval. En die zegt, joh, luister, gewoon platte Rotterdamse humor. Misschien niet helemaal gepast, maar dat is niet wie we zijn. En ik wil hem ook echt gewoon geloven, hoor. Dus want ik wil gewoon dat we het rugby in Nederland niet laten afglijden naar het niveau waar we bang moeten zijn. Dat scrums uit strategische overwegingen non-contested gemaakt worden. Yeah, but I think you see what... mag echt niet. I mean, let's talk as a coaching perspective. Look at the stats. Aimed on to killing them in the scrums, getting penalty after penalty, then kicking to the line-out. Had 19 line-outs and mauling them and scoring tries, controlling the game. You take the scrum away. Okay, there's no more penalties, there's no more mauling. You've taken away a strategic game plan of another team by using loopholes. Okay, but then on top of it you say that there is no props available to play. Now if you look at these two pictures, the first one is on the 29th of October, which is, I think it's round 6. Okay, and I can tell you now in round 2 he also played prop. But you see him there, number 3, okay? And then you see the same fixture but at Rotterdam, and number 17. Then you see them playing second row all of a sudden in round 3 of the top 6. Ja. Okay, and all of a sudden they can't play prop. I'm sorry. Nee, dat is onzin. Ze hadden props. Ik weet, kijk, het is wel zaak dat je moet ze aanvinken. En anders krijg je volgens mij een boete. Maar ik denk dat als je het in perspectief zet, dat het voor het rugby veel belangrijker is dat we in de topklasse van Nederland een contested scrum hebben dan dat er iemand een vinkje zet. Ik denk dat iedereen in Nederland het daar wel mee eens is. Yeah, look, I think you might have got away with it and you might think you're smart, but I don't think it's what we need here in the country and it should be frowned upon and it should not happen again. Nee, if you're open and honest that you don't have props before the game, which, then I can really understand that, okay, they're struggling with props and have that discussion and be transparent about it, but there's no transparency here. Nee, ik ben helemaal gelijk.
Nee, en als je dan kijkt dat er heel veel gesproken wordt over dat de competitie kleiner gemaakt wordt, de eerklasse kleiner om een niveau omhoog te brengen. En dan zie je dat een top 6 team dit doet. Nou, ik kan je garanderen dat het bij de kleinere clubs, dat de clubs die hard werken om erbij te blijven, en dan kan ik uit ervaring spreken van de Oysters, maar ik kijk ook naar Rotterdam Studenten, naar Breda, de teams die onderaan meekomen en wij willen die omhoog willen, de teams die omhoog willen, die willen blijven ontwikkelen. Dat die er eigenlijk bij wijze van spreken bijna weggestemd worden en dat zulke dingen in de top 6 gebeuren, dat is onacceptabel. Schandalig. Juiste woord, schandalig. A lot of scandals. But look, what can actually be done about this? Because I mean, volgens mij. Nog steeds zeg ik niet dat het expres is, want ik vind dat heel moeilijk. Je kunt het ook niet hard maken, dus, alleen het mag natuurlijk niet nog een keer gebeuren, want het kan niet. Kijk, als dit nou nog een keer zou... What if it really happens that someone gets injured the next time? Ja, boy cried wolf. Boy cried wolf. Exactly. So it's like... voor mij staat als een paal boven water. Het is nu 2 keer gebeurd, dus ondenkbaar dat het nog een keer gebeurt. Klaar, kan gewoon niet, kan echt niet. Mag niet nog een keer gebeuren. But now what happens if these 2 players now end up playing prop? Dan hebben ze een crash course gevolgd, denk ik. Ja. Of Wijnand. Oh yeah, that's right. Wijnand, he's made his way back from Rotterdam. Ik mag vervangen worden. Je had beter wat eerder kunnen komen, vriend, want dan had ik niet in dit predicament gezeten. No, we wouldn't have a better man here in the middle of the thick of things. Ik zwaai naar u. Bedankt en tot ziens. Yeah. Welcome back after that substitute break. We made a substitution, brought in a real prop. Wijnand, welcome. Yeah, thank you. Nice to see everybody. Ricky, good to see you guys. So you're a bit physical for a prop. Yeah, no, sorry. No contesting, I was stuck in traffic from Rotterdam. The traffic is really terrible. I wanted to say they needed a prop, but they do non-contested scrum, so I'm not needed there. Just kidding. Shots fired here at Hitters Verak. Serious shots fired here, but... moving on, great to have you back on the show. Good to see you again, bud. Dankjewel. Nice. It's been a while, but we'll pick up from where Eric left, and that was we actually haven't watched the game yet of Ameland, Rotterdam versus Ameland in Rotterdam. Here it is. First start here. I think you can see they might have a point that he's not a prop. Here he comes. Oh, he's on the wing. There we go. He's on the wing. And there we go. Good try from Rotterdam. I must say their backs are really good. I mean, this centre, João Carvalho, is just, he is probably one of the best players in. But look at this. Tackle-machine. Look at this. I mean, look at that. That's the scrum. And I mean, how's that not a penalty? I don't know. I was expecting a penalty. Yeah. And I'm sorry, with 3 international referees, that's not such a good call there. But they also can make mistakes. But here we now uncontested. Ja, komt-ie. Boom. Great hit. Wow, what a rugby. Outstanding player. I reckon he's got to be one of the candidates for Player of the Year. Yeah? Yeah, I think he's fantastic. Here we go, Mitch with a cheeky little kick. Yeah. And smart play, bam, good pressure. But I mean, Maddox, they're 10. He defends a lot at 15, but also outstanding player. Jeez, doesn't miss, eh? Really calm, collected in the field. But another strong point. Een van Emelandse sterkste punten is de line, die mol. Oh, dat is zo moeilijk om die te keren. Als die op dreef is, moeilijk om te stoppen. Yeah, and Ameland, comfortably winning this game 26-7 before it went to uncontested scrums. You almost wonder how they lost it, but they also got 2 yellows, so it ended up 14 players against 13. What a game! Yeah. And Niels, goede wedstrijd gehad. Yeah. Goeie but also Robbie Coetzee not playing, Ross Penny-Colson playing. I mean, just the depth they have in hooker. Yeah. Amazing, eh? That you can... Maar het is goed om hem weer te zien. Ross, he hasn't played in a while. It's great to see him back on the field. Ja, dat is die nummer 10 van Rotterdam. Nou, dat is gewoon klasse hoor. Knap gespeeld. Yeah, look, I think the Rotterdam backline, you've got to say they've probably got one of the best backlines, and it'll be interesting to see them go against the Hague. Yeah. That backline against this backline, it'll be interesting. I mean, obviously the forwards will play a big role in terms of what ball you have, but I think, this Rotterdam backline has got some serious class, and so does the Hague, so it'll be interesting to see how they go against each other.
all bullshit aside. Dat was best wel een harde wedstrijd geweest, hè? Yeah. Als je hier It's kijkt. definitely a top of the table clash, what you want to see. You know, I mean, yeah, in that sense, great. And again, the long pass and then a little chip through, a little grabber through Wel here. een goede try hoor, dit. Wauw, Ja. wauw. And I think this is the last try of the game. So this was the last play of the game, if I'm correct. He had to kick it to win it, or kick it to draw it, should I say. Ja. But as I say, I mean, drawing a game is like kissing your sister. No one really celebrates, but apparently in Rotterdam it's different. Well, credit where credit's due. They got the points. Niet de winning, maar niet de verlies niet. They might have won the game, but they didn't win people's hearts. Nou, ik denk het wordt wel interessant hoe dat opgenomen wordt in de competitie. I think it's much. You asked an interesting question just now. Fair is like, okay, but what is actually Rugby Netherlands going to do? Welk premium gaat dit oppakken binnen Rugby Nederland? Yeah, Dit soort gedrag. And that's a great question. Like, is there something that can be done? Ja. Hier zijn we niet van. We hebben een hele mooie sport, maar dit maakt onze sport So my question now is, if they get a home semi-final, which is likely, where do you play? On that small grass pitch or on the plastic field? Is it legal to play on that? Which that's my opinion. No one else's. Maybe if they can say that it is allowed to be played there, then great. But I mean, is that something that must be looked at? Wel, ik ga nu mijn broekje uittrekken van allemaal heel veel dingen laten zien. Maar wijd op die veld gespelen. En heel veel van die jongens zitten echt schade opgedaan. Voor mij is het echt een heel slechte pitch. Plastiek. Sorry Rotterdam, ik weet, er is best wel veel mensen wat die programma kijken. Maar sorry, die artificial pitch daar is geen rugby pitch. I mean, a lot of people are actually on antibiotics from playing on that pitch. Dat is wat ik bij wil zeggen. Is antibiotica genomen, moest 4 weken lang wond dichtmaken. Dat was echt niet leuk. Maar oké, dat is nu Rotterdam. It's also rugby. Dat is goed gekeerd. Dat is goed gekeerd om dat te spelen, hè? That is de grote vraag. I think also, it was said on the match form by the officials that the field should not be played on. By the referee. Oké. I know from a good source that was said. So that's interesting. And these are all things that need to be taken account. But as you said, things aside, Rotterdam got back in the game. They drew the game. They get the points. You got to give credit there. Quality players. I won't give it away. They've done it all season. So credit where credit's due. Yeah. Just unfortunate. But anyway, moving on swiftly, as they say, Mats. Yeah. The next game we've got. The mighty Gooi. Mighty Gooi, This is the hooker scrum that you said earlier that... I always back the hooker scrum, but they had a good scrum, but the Gooi doing Gooi things, always come back, hit hard. Great scrum. Carlos, ik denk hij was zelfs verbaasd toen hij de try scored. I don't know how he got over there. Leonard, you can talk us through the game? Ja, zeker. Gooi, line-outs. Hoeveel line-outs had jullie verloren? Ik denk 1 op de meeste. Jullie line-out is zo goed dit jaar. Well, I must say the boys have worked hard in the last 3 weeks. They haven't been happy with the results. They haven't been, they've put a lot of extra work into... Ik weet zeker dat jullie top of the log is. Die was wel een goede actie geweest. En harde tackle. And unfortunately the ref gave the card to the wrong guy. The poor hooker got yellow card. He didn't even hit the person. Sorry, maar ik vind het wel een rugby tackle. Hij struikelde er gewoon overheen. Ja. Gewoon... So check, there's a wrap. I don't understand. What's wrong with it? Ja. Is there something wrong with that tackle? Nee. Ricky? Bij mij is dat snel niet goed. Ik ben halfback. Ik heb liever niet dat ze me tackelen. Ja. Kijk alweer de platform voor een voorwaartse. And I think Johnny Sins almost gets over here. There goes Johnny. Look at Johnny go. Gareth, hoeveel penalties was tegen jullie geweest? Want jullie de wedstrijd eigenlijk goed beheerd, maar er was best wel veel penalties 21 penalties against Gooi. Well, this is really lucky. I don't know how. Yeah. I mean, doesn't even look like he's trying to catch the ball. Let's look here. He dips the shoulder, dips the shoulder. No intention to take the ball. I mean, he's lucky to be on the field. But 21 penalties against, and I think the hookers only had 7 against them. Gooi's defense was, really... Wie zou je denken? Dat is 19-0. Hoekers moeten hier scoren. Poep, goede turnover.
work rate van de hele team was fantastisch. Well, I must say, like I always ask the boys, I'm like, why don't we defend like we defend 5 meters from our line? You know, it's like, Always. all the, you know, yeah. Weer een goede scrum. Hoppakee. Ja. Die is geen back, dat is alleen een voorwaartse try. Yeah. Yeah, so look, I think happy, 5 points there. In the pocket, job done. Could have been, it could have definitely been a little bit different, but at the same time, I think good performance. Like I said, the boys have put a lot of extra work in and to keep a club in the top 6 to 0. I think. Ze zijn heel uit de strijd gekomen. Weinig blessures. No, yeah, every week we seem to lose a 9 or 10. And a front rower. Unfortunately, we had a player who retired this week due to injury, front rower, a top legend of our club, and you know he'll be missed. But yeah, that's another one. You know. And look, I understand that every club has problems with front rowers. Yeah. And you know, yeah, it's just a pity. But we wish him all the best. Gerrit, kijk, als je ook kijkt naar de vorige wedstrijd, Emeland, heel sterke scrum en hoe dit een hele DNA is om een goede scrum te hebben. Jullie wat ook nu laat zien tegen Hoekers, wat ook een goede scrum heeft, hoe belangrijk de scrum is. Rik, jij als, ik denk Oysters is een van de beste backlines in de competitie. Als jullie zo'n goede scrum hebben, wat denk jij, dan wordt het wel, dan is het een ander verhaal, toch? Als je een platform hebt waar je vanaf kan spelen en frontvoetbal, ja, dan is het sowieso een stuk makkelijker om te spelen. Voor een 9 sowieso een stuk leuker om die bal uit de scrum te halen dan dat er 8 man over je heen dendert. Maar los daarvan denk ik dat er met de Oysters, als je nu kijkt naar de afgelopen scrums, ook de laatste wedstrijd tegen Dukes, als je ziet hoe onze scrum de laatste jaren vooruit is gegaan, dan zijn wij zeker niet meer de minste pack. En zeker valt nog veel te halen en, in fitness, in kracht. Maar het is een stuk fijner rugby met een pack wat we nu hebben, wat naar voren gaat. En dat we met de backs wat meer vanuit een voorwaartse positie kunnen spelen in plaats van zelf moeten creëren. Yeah, look, I think, but at the same time, if every team played the same way, it'd be pretty boring, wouldn't it? So if you have a strong scrumming team, a strong running team, a strong kicking team, and all in the same competition, it just makes it interesting. We all can't play like France and New Zealand. You know, we all can't play like South Africa, but and you know, I love it when coaches say, well, we want to play like France, then go to France, get Frenchmen or Fijians. You know, you want to play like Fiji. So I think it's understanding what your strength is, and that's what the Oysters do well. And that's what brings me to our next thing, the coach's corner. Ooh, yeah. You know, proudly brought to you by Rik van Balkom. Wie? Who usually goes and buys Winterbonder tyres when the Dukes is playing. Yeah. I think he's lost 10 kilos because he's in no carbs, no beer. So he's really looking after himself, Mats. Hij gaat steeds beter, hij gaat echt vooruit, Erik. Echt wel te spreken over de wedstrijd. Now, saying that, Mitch McGann from Ameland helped me put this together, but Ricky, it's about the Dukes versus the Oysters. Yeah. Wynand, Rick. So it'll be interesting to hear, you know, what your plans were, and then we'll show you a few clips of what we've done and how we've analysed the game. So first of all, I'll start off, Ricky. Like, what was your plan? Just in a nutshell, quickly, if you give us like your attack plan and your defense plan, what were you trying to do? Ja, we weten van de Dukes dat de 12-13 combinatie super sterk is. Ollie is helemaal in vorm. Nou, daar wil je binnen of buiten spelen. En dat was ons plan. En met de backs vooral om daar buiten te spelen. Met een hele jonge back 3 van de Dukes en een hele jonge 10. Moet ik zeggen dat Milan echt een supergoeie speler is. Maar we weten ook dat als je hem in het begin van de wedstrijd hard aan kan pakken en dat hij een paar fouten maakt, dat hij zijn concentratie ook kan verliezen. Dus daar gingen we in spelen rondom 10 en aan de buitenkanten. Great. And Wynand, what was your plan to attack them? Ja, een beetje composure. Kijk, wij weten dat Oysters echt een hekel aan ons heeft. En echt de moeite gaan doen om die wedstrijd te winnen. So, voor ons is het om kalm te blijven. En de bal heel weinig fouten te maken. Want de vorige keer toen wij tegen jullie speelden, in het begin, hebben wij heel veel fouten gemaakt. En met deze jongens en die Argentijnen wat zo snel rennen, ja, als je fout maakt en je geeft jullie die bal, ja, dat is een van de
beste teams aanvallend als er al fout gemaakt wordt. So, ja. Dat is ook precies wat jullie deden in de eerste helft. Okay, Yeah. so without further ado, I think, Ja. let's have a look. So first of all, we start here with the box kick. Ja, So Ricky, obviously you're saying that you want to try attack them, either inside or outside. I think you win the race, yeah? ja. En dan beetje zie je fout van dat de eerste pressie supergoed is. So you see the blue as oysters, obviously. Ja, dat we eigenlijk wel goede druk zetten. Maar dan zie je eigenlijk de jongens vanaf de binnenkant, die komen niet naar de open kant. Waardoor we eigenlijk heel Because veel Ollie is opties- like the last opties defender for the verliezen. Duke, so you have like 13 players trapped there. Ja, dus de jongens die eigenlijk die eerste sprintbattle hebben gewonnen, die moeten meteen weer hard werken om ook weer aan de open kant te komen. In plaats van dat de mensen zijn die vanuit die binnenkant komen. Okay. And now you're sort of stuck in the middle of the field. Now the Dukes have got numbers either side of the ball. Ja, You still manage that soft penalty, but you'll take it. ja, en dan proberen vroeg op het scorebord te komen. Nou, dat was gelukt na anderhalve Okay, so minuut, this 2 clip minuten. now is just to show Ollie, this is work rate. This is what you were talking about him earlier. Ja, So here he goes. Carry, release, get up. Carry, en nog een keer. release, get up. Get up. Ja. And then, that's, 25 meters he's made by himself. But this is the nice thing here. Now forwards carry, he gets up, his return to play. Back in play. Back in purpose. Now he's going to say, right, give me the ball, I'll take it. So that's 4 actions out of 5 now. And there he gets momentum again. Good offload. Yeah. Heel goed overluid. And now watch this. So now the Dukes, will play short here. And now look where Ollie is. So, out of 6 actions, or 7 actions, there he Ja, is. daar is hij weer. And now he's giving a long pass. So that work rate, just phenomenal. Yeah. Now watch this. He carries on and now he cleans the ruck. So out of 8 actions, he's involved in 7. Ja. Fantastic. Really, really. And now this is unfortunate. Wijnand, no one wants to pass to you, mate. Nee. Give it to the small guy behind you. Ja, precies. Yeah, and now, Rick, here we go. So if you could just explain this to us. You want to get on the outside of them. Ollie's the last defender. Why don't we pass there? Ja. You got Dat is 2 de outside. vraag. Ja, dat is precies wat we hadden moeten doen. En dan was het hier een 2 tegen 1. Ja. Als daar de... And Issa Kins's skills and Super. speed. Ja, als we die daar eerder aan hadden kunnen spelen, dan denk ik dat het een 2 tegen 1 was. En die speel je gewoon uit met Isaac die de bal in zijn handen heeft. Hier moet een naam op die bal komen. But this is a fantastic play. Ja. He does really well. Ja, hij blijft werken. Hij stond hier met work rate. Goed, hoor. Onze Matthias, onze Argentijnse center. Maar Damien Ja, ook die is heel goed super gedaan. Fantastic plus there. Ja, And now the Dukes are trapped. daar moeten we ons momentum houden. And here's jammer that Atwi. Ollie again, big hit. But you've sort of there. Now you've got momentum again. And now the Moet het interesting thing is vasthouden. Ja. inside pass here. Ja. Waarom? Precies, dat is niet... je wil daar But de you still buitenkant managed to aan, de get on the buitenkant outside. schouder. Daar is waar de drukte vandaan komt. And the thing is here, Wijnand, the Dukes, is it your policy to fold 1? And look at that line. Ja. You only fold 1. Is that your policy? Nee, dat is niet. Okay, so it's just laziness. Nee, precies. Okay, so here again, only fold 1. And then the Oysters are there. They went from 4 defenders to 2. Maar dit is hoe de try nu komt. Kijk hoe snel speelden Oysters nu. In mijn geval was het vorige, maar ja. It came off a Duke's hand. Eh? Ja, en we maar zijn, kijk hoe snel speelden Oysters. Bram, Dit is een sterke. Bram is een paar weken, maanden uit geweest vanwege blessure. Ja, je ziet hoe gevaarlijk die is. Als hij op zijn voeten krijgt, als hij die bal in zijn handen heeft, hoe makkelijk die blijft lopen, hoe moeilijk die tackle is. But this is, sorry to interrupt, but this is what the Dukes can do from set piece. Ja. I mean, it's a great carry. Wout, een van de beste wedstrijden dit jaar. Quick play. Precies de verkeerde. Ja. In jouw geval. Maar hier komt het. Oh, look at that, the tank. Look at him go. Goeie carry. Goeie carry. Al zeg je het zelf. Maar wij die besloten, oké, genoeg van de backline, nu de voorwaartse. Hoppakee, Eli Lebers, great impact. Yeah, so at halftime, did you guys talk about, okay, let's just take it up the guts, let's make them tackle. Precies. Wij Ja. te veel
fancy dingen proberen. Gewoon hou de bal. Isak. Oh. Good Ja, feet. het is bijna een Ja. slangenmens. Snel het knietje op de grond, recreëren of sideline. Damon heeft een goede wedstrijd gespeeld. Ja, Damon is super sterk. Ja, jammer dat hij weer terug gaat naar Nieuw-Zeeland, want potverdikkie, die jongen is echt een goede speler. He's a good player. Yeah. Look at the line, so inside there. Ja. It's a great option, offload, fan. That's classic Oysters. Ja. Ja. Again, Ollie with the try saving tackle, want Bram was daar weg. Die Argentijn kon goed spelen. Zonde. Ja. Had meer Ja. ingezeten. En dat is ook het mooie, deze jongens die spelen hetzelfde spel als wat wij willen spelen. En daar gaan ze heel mooi mee. Het open, het flair, het durven rugbyen. Soms gaat het mis. Je neemt ook risico's. Maar dat maakt het ook wel aantrekkelijk om te spelen, maar ik denk ook om naar te kijken. En dat is ook wat je terugziet in deze wedstrijd. Dat het een leuke wedstrijd ook om langs de kant te staan. Mitchell, een jonge die vanuit de Colts dit jaar is doorgekomen, die het goed doet. Just a question: you turn them over there. Why would you not use the kick if you transition them? The fullback's probably out of position. Ja, in dit geval. So was that like a policy as well? Turn over, give it a go. Nee, dat niet. Maar we hebben denk ik in Because I mean de the game tweede is helft. quite close, yeah. In de tweede helft hebben we denk ik van de 40 minuten, 30 minuten in eigen 22 gestaan in verband met de wind. Ja. We kregen de bal gewoon niet weggekikt. En als je de kicking battle verliest, je kikt hem mooi weg en je krijgt hem terug in je eigen 22, dan is het heel moeilijk spelen. But I mean, yeah, Dus als je so momentum many krijgt- phases, Ja, and then this. Ja. Nice foot. Dit was Mees geweest. ja. But nice to see so many youngsters playing for the Dukes. Ja, Ja, dit is wel bij het echte jonge team. Tom. gehad. Tom. Mace, Milan. Tijmen, nummer 9. Yeah, he's 19. yeah. Wout alweer met een heel sterke carry. But they're a good time and tackle from the Oysters as well, though. You know, just allowing the defense. I mean, they're pretty set up, but this is a great little move, and this is Mace. Heel Goed, goed. Rai. Nadat hij 5 minuten daarvoor de bal genokt heeft op een open try. Maar heel goed gedaan van die jongen. Hij was echt boos op 2. Here again in the 22, good line break. ja. You know, Deze so sterkloper. jammer that Dat de paas niet aan was. yeah. But there, look at that space. So now you come left. Yeah. But look at them trying to retreat as well there. So yeah, and their momentum gone. You know, so unlucky. There were opportunities to really. Kant op. And I mean, yeah, for you as a coach, it must be like a young coach. These are the sort of things that you Ja, sort of pick up on, eh? ja. En momenteel is het nog sowieso moeilijk om langs het veld te staan, om naar te kijken. En zeker deze wedstrijd, de wedstrijd die je juist wil spelen. Maar dat is persoonlijk. Ja, en dit zijn wel de dingen waar we aan moeten werken en waar we slimmer in moeten worden. Om deze wedstrijd over de lijn te trekken. Want altijd zal Oysters Dukes een close game zijn. En, And that's just rude. It's Yeah. just rude. Ja. It's just mean. It's bullying. ja. Hey, Mats, Goeie try. you would have made that tackle. Maat, zeker. Al lang al. Oh, yeah, you want to hit it? You want to hit it? You didn't hit much. The last time you played, didn't you make a big hit against them? Ja, maar dit They didn't poke the bear this time before the game. Nee, ik heb geen Instagram post voor de tijd gekregen. Was een beetje teleurgesteld, maar ja, kan gebeuren. Ik moet wel één ding zeggen. Dukes hadden heel mooi een oesterkraampje neergezet. En dan komen wij van het veld af, na 80 minuten keihard werken. En dan is die oesterskraam weg. We hebben geen oesters kunnen pakken. Ja, jullie Van de niet. echte oesters die op het veld stonden. Jullie niet. Ik moest 3 na de wedstrijd, was bij mij strot afgegooid. En dan niet delen, hè, als ex-oyster. Hoe ken je mij? don't share the winnings. You Denk don't je share dat the ik winnings. eten gaan delen? Seriously. But anyway, okay. So if we quickly just look at the scores from the weekend, Hague comfortably over Cass 69-14. Gooi over the Hookers, the Hook van Holland, sorry, 24-0, and then the big game of the weekend, Rotterdam versus Ameland, 26-26. 26. Yeah. Ja. Okay, then if we go to
The trophy pool, the Studenta going down to Haarlem, actually was a lot closer than what that score reflects. The Dukes that we just watched now, courtesy of Rik van Balkom in the coach's corner, 29-14, and also could have been a lot closer. Ja. And then Breda, Diok taking that one pretty comfortably at the end of the day. Ja, ik heb wel begrepen dat ook in die wedstrijd dat het de eerste 10-0 was voor Breda voordat Diok op gang kwam. Ja. Dus het ziet er comfortabel uit als je naar de score kijkt, maar ik weet niet hoe comfortabel het uiteindelijk was als je met 10-0 achter staat en dan nog moet beginnen aan de wedstrijd. Ja, oh, there's Mats. Try to hide him, but... So Ameland sitting at the top on 35 points, just a couple of points in front of Rotterdam. Ja. Comfortable at the moment, but a big game there is Rotterdam against the Hague Rotterdam. It's going to be interesting to see that. Gooi versus Cas. Cas versus Gooi next weekend. That'll be interesting. At Cas will obviously bounce back hard from that. Which we'll come back to now, predicting those scores for the next weekend. But so if I take that off and then look at this, Diok at the top there, the Dukes, Haarlem, Oysters. Can you still make the final there, Ricky, or the plate finale? Tot op heden is alles nog mogelijk. Ja. Ik denk dat we eigenlijk alle teams die boven ons staan, Diok hebben we gewonnen afgelopen wedstrijd, Haarlem hebben we gewonnen, Dukes gaan we de volgende keer winnen. You heard it here. But it would be nice to have the Dukes against... alles nog mogelijk. Dan ben jij terug. Als we de finale spelen, ben ik niet terug. Nee, ik speel nog één wedstrijd en dat is thuiswedstrijd tegen de Dukes. Mooie afsluiter voor mezelf en dan... En dan Rick ga ik toch vragen, waarom stop je? Als ik vraag mag, met zo'n talent wat je hebt, dan zijn we een compliment naar jou toe. Ja, dankjewel. En zeker dat een van de weinige grote talenten die we in Nederland nog hebben, denk ik. Op 29-jarige leeftijd. Wat is de reden dat je gaat stoppen? Ja, ik heb 2019 een grote blessure gehad. Waar ik uiteindelijk 8 keer weer voor ben geopereerd. Uiteindelijk allemaal goed gekomen. Tot net voor het nieuwe jaar toch weer mijn spier gescheurd. Een desdanige scheur in mijn quadricep. Dat altijd een zwakke plek zal gaan blijven. Als ik nu met mijn revalidatie merk hoe zwaar het is om na al die keren dat ik al gerevalideerd heb weer terug te komen. De kans dat ik meer aan het revalideren ben dan dat ik aan het spelen ben is zeer groot. En, het is een moeilijke keus. Of course, mate. Ik ben blij dat ik na mijn blessure nog zo lang heb door kunnen spelen. Voor degenen die het niet weten, ik ben een keertje in een gelegenheid geweest en ik was een uitverkoren om de hoofdprijs uit te rekenen. Tijdens Amsterdam Sevens, de zilverpier. En weinig weten het. Hij is ook een van de weinige Nederlanders die de zilverpier gewonnen heeft op de Amsterdam Sevens. Met het Franse team. En ik was blij als ik hem aan jou mocht overal over doen. Dankjewel daarvoor. Ja, bedankt. Yeah, look, I think, Ricky, I think you've been a great servant to Dutch rugby. Sevens, 15s, all different age grades. Yeah. Played at the highest level, so congratulations on a great career. But I'm sure it's not the last we've seen on you. No. I think if we look at the coaches' corners, the Oysters... Ja, nu moeten wij de wedstrijd van hem geven. Wat denk je? Nee, ik wil zeker alles wat ik heb gekregen van de club en van de Oysters wil ik graag teruggeven in alle mogelijkheden die ik daarin heb en alle ervaringen die ik heb over te dragen terug aan geven aan de club. En dat is waar ik mee door wil voorlopig. Mijn cursus halen en daarin mezelf gaan ontwikkelen. Nice. Ja. No, well, it will be great to keep you in the game. So congratulations. Dankjewel. On that note, we'll finish the first part of the show, and I think it's good to finish with the moral of the story. The moral of the story is, if you don't have a scrum, you can't win, but you can draw. So on that note, we'll see you after the break. Yo, rugbymaatjes. Speel jij voor onder 16 of onder 18? Wil je prestatief rugby op internationaal niveau spelen? En denk je voor de benodigde skills te hebben? Join dan de Dutch Barbarians. En wie weet win je net als mij ooit
een World Cup medaille. Nou, ik hoop dat ik jullie daar tegenkom. En ik zie jullie snel. Apres. Adios. Het is weer ruk. David Weersma hier van het Nederlandse team. Aanstaande 4 maart ben ik bij de training van de Dutch Barbarians. Tafmaats en ik gaan een mentale training geven. Eerst voor de trainers en daarna gaan we op het veld met de spelers praten over hoe je awareness in kan zetten om beter en effectiever te trainen. Je kan je nog inschrijven, dus ik zie je daar. Let's go, gasten! Welcome back, ladies and gentlemen, from the break. As you can see, the Dutch Barbarians hard at work with our legend of the game, Mats Marcker. Hey, Matsi. Hey, thank you. Proud moment there with the Dutch Barbarians. I think I would definitely... Would you have not liked a hoodie? Yeah. I think, like, people got hoodies here and then the 2 big oaks arrive and nothing. They only got mediums. But Hey. Oi! Oh, hey. So, hey, you've got no front 5 either then. No front 5 there either, but I think Wijnand, it's maybe because we're not from here. think so. It's a bit of discrimination here. Buitenlanders. Ja, vieze. Stomme buitenlanders. With meer Nederlands. Ja. Goed buitenlanders. Okay, so moving on, guys. Predictions as usual in the show. It's obviously this weekend is Interland weekend. The men will be playing against Poland at home. Big game. If you're around, make sure you get down there. I'm sure if it's raining, good God, it rains every Interland. So let's hope it's not raining. Beautiful week, but apparently it's raining on Saturday. But if you're in the area, get down there and watch the game. We'll start with the Era Klasse top 6. Okay. The first game, tough one. Cas at home against Gooi. I'll go to you, Mats. Dat gaat Cas winnen. Yeah? Ja. Bonus point, no bonus. Before I forgot, you see, I haven't done this in a while. Remember the deal, the last show of the series or of the season. You have the chance as a fan to be on that show with one hand, with myself, maybe Mats, maybe Rik. Definitely not Eric, but you have the chance by predicting the right scores, by posting the comments in the comment section below. Give us your predictions. There's been some crackers already, which we will announce at the next show, the winners after 3 rounds, because it's been 3 rounds since we started this competition, so it's only fair we sort of do a leaderboard. Eh? And to give you a tip, when I make a score, pick the opposite. Then you have a 90% chance of winning it properly. Nou, ik denk dat Cas hem wel gaat winnen. Ja, en waarom? Bonus point? Or? Ja, ook met een bonuspunt. Ik zal het kort en krachtig houden voor je, Garrett. Cas is net zo goed. Die weten gewoon niet hoe goed ze zijn. Dat geldt voor het Gooi. Gooi kan ook briljant spelen, maar kan ook verliezen van de winst. Dat zie je met Hague ook een beetje. We hebben een hele goede backline. Voorwaarts vind ik wat minder, iets te authentiek. Maar de backline van Den Haag is goed. En je weet ook niet hoe goed ze zijn nog. Want ze zijn nooit echt getest, zijn ze op. En dat Cas hem ook een beetje. Als Daly het op zijn heupen heeft, hij het op zijn heupen. Maar ze moeten het wel op hun heupen krijgen. Want als dat niet gebeurt, dan verliezen ze ook van de minste nog, denk ik. Oké. Alright, so Cas with the bonus point, Ricky? Ja. Ik denk toch het Gooi. Gooi? Ik denk toch het Gooi. Wijnand? Gooi's line-out is too good. No, please go Cas. Please go No, Cas. no. I have to be honest now, I'm going Gooi. I think Okay, and I'll go Gooi as well, but that only makes them. I say them, but you're no longer them, eh? Are you? No. Okay. All right. So moving on to the next one, the Hoek van Holland against Rotterdam, the best scrum in the country or in the comp, according to you. Second best. Okay, against the scrum that doesn't exist. Yeah. So what's going to happen? Yeah, so, like Eric said, this can't happen again, but it could happen this weekend. Ja, die trickje is nou gespeeld. En Hoek van Holland heeft een keigoede scrum. Ik ga... So now, hold on, I've got a question. If you're Hoek from Holland, what do you do as a coach? Do you play with 6 props and just go for it? Like, do you just go and try to drill them? I mean, seriously, what do we do here? I mean, you don't know much about forward play. Ik denk dat Glenn die houdt wel echt van rugby, hè? Ja. Glenn die gaat die spelletje niet meespelen, denk ik. Ik denk dat hij te veel van rugby houdt om... Nee, maar I'm not saying he must do, but I think as a team, surely you're going to say, we have to scrum them. Put them under pressure.
Ja, de spotlight is nu erop. Okay, interesting. My prediction, ik ga nog steeds naar Rotterdam. Die Portugees, die speelt zo goed op het moment. Ja. Wow. En die nummer 10, Maddox, goede spelers. Ja. Except Pierre. Ja. Nee, ja, ik moet ook voor Rotterdam gaan. Rotterdam? Ja. Ja, ik ga voor Rotterdam als de blessures. De eerste raad natuurlijk geblesseerd is nu. Yeah, look, I think I'm also going to go Rotterdam. I think they'll have too much class. But it is the hook from Holland where apparently the wind blows the first half against you and in the second half against you. Always. But we shall see. So Rotterdam clean sweep there. Then we move on to, got to be the clash of next weekend. Eemland tegen Haag. Rick? Ik denk Eemland. Het is thuis, Eemland is thuis. Maar ik hoop Den Haag. Ik doe het rugby van Den Haag vind ik mooi, vind ik leuk om te zien. Dus ik gun het daar in Den Haag. Backline play. Mats? Ik zeg Den Haag. Maar ze moeten een beetje ze zijn iets gestructureerd Den Haag. En er moet een beetje meer fancy en meer flair in. Dan kan het nog beter. Maar ik zeg Den Haag. A bit more jouet. Ja, precies. Dat is ook jouet. Ja, Den Haag op dit moment is heel goed. Maar Eemland, ik zeg voorwaartse man, ik ga voor Eemland. I'm going to join you on that. The reason being there is that will the Hague have the freedom and the space and the time if they set pieces under pressure? Yep. That's my question, and that's the only reason. I think if it's an open game, Eemland might be in a bit of trouble. But I think Eemland will have too much in the forward pack for them. Yeah. And tactically, I think. Ja, precies. But two good coaches going at it, Hadley, Mitch, interesting. Max in the forwards there. Smart forwards coach. So it'll be interesting. So, 2 Eemland, 2 Haag. Rotterdam clean sweep at the hook. And gooi over Cas. Interesting. Dat is ook wat je zelf hoopt. Ja, daarom. Daarom haalt hij nog een keer. No, but at the end of the day, you've got to put your scores in the comment. We might be wrong, and every time you predict something, it's the opposite. So, Gooi to lose, Hook to win, and Hawks to win. You heard it. Stopping with rugby. Yeah. Okay, then we move to the bottom 6, or the trophy pool as we call it. There's 2 fixtures that we'll look at, and the first one is going to be on the 1st of March, this Friday. Ja, this Friday night. For the Interland. Ja. Friday Night Lights at Breda. Hey? I heard it's mooi. quite a rocking place, Breda, if you want it to be. Het is geen Brabantse derby, laten wij dat duidelijk maken. Die Brabantse derby is de echte. Beetje touchy, sorry. Okay, Breda at home to Oysters. Rick, we'll start with you. Nee, ja, wij gaan winnen. Yeah, Oysters. Ja. Nee, Oysters. Oysters. But didn't you lose to Breda at the beginning of the season? Ja, klopt. Yeah, okay. Oysters gaan winnen. Oysters gaan winnen. Oysters. Maar je hebt ook clean sweep for heb je Oysters. ook de score gezien van de afgelopen... Ja. Clean sweep for the Oysters, bonus point win. We shouldn't, you shouldn't bother there. Then the following weekend, Rotterdam Student at home. Oysters at home against Rotterdam Student. Wijnand? Ja. So, Oysters in Rotterdam. But Oysters at home. Nog steeds Oysters. Oysters. Ja, zeker. I like Rotterdam Studenten. Yeah. I really do. I think they've been the bravest team this season in the sense of always rocking up. Ja, always 100%. putting. There's never any funny games. Never Nee, je kan funny ze niet, business je there. mag ze zeker niet You're onderschatten. well received. You treated like gents. It's a game played in great spirit. So Rotterdam, patch off. And then Breda Dukes. Oof. Is this the derby? Nee. Derby is nog steeds de echte. Ja? Maar ik denk Dukes. Dukes? Zeker. Ja, denk ik ook. Dukes. Yeah, Dukes. Comfortably. And then the last one. Oh, it's a tough one. Haarlem at home against Diok. Ja. Ik weet niet of jullie die wedstrijden kijken van Haarlem, maar dat was wel een opkurven. Die jongens spelen goed, beginnen elkaar vinden. Die ene, Haarlem. Ik denk de hart van Haarlem is daar. No, I think Mats said something off camera, which was a bit. What did you say off camera? Who's going to relegate? Niet Diok. Stetja. Heb je Diok gezegd? Diok die zou degraderen? Nee, toch? Nee. Dit gaat Diok wel winnen vanavond. Diok. Ja. Ik denk ook Diok. Ik denk dat ze plek hebben gehad.
just for you. Die heeft wel de kwaliteit. Nou, Nee, ik denk ook dat ze met Storm, dat hij nou uit was gevallen, die is uitgevallen tegen ons. Dat zag je heel erg, ook in de eerste helft speelde Storm nog wel, de tweede helft speelde Storm niet meer. Ja, dat is zo'n groot verschil. Ja. En dat zie je nu ook in de score, zie je dat na onze wedstrijd. Rumor has it they won the game, but the try wasn't given at the end. Wat je ziet met David Weersma bij Den Haag. Winnen is winnen. Het was zeker een mooie. De laatste try van ons was een mooie try. En we hebben hard verdedigd in het einde. Nee, het was een good game. Maar het is een beetje David Weersma van Den Haag stond echt wel bij Haarlem. Ja. Dus gewoon echt een generaal. Massive influence. Echt een generaal. Yeah. And I mean, it'll be interesting to see. But okay, so those are the games. So what if we go through that again? Oysters over Breda, clean sweep. Oysters over Rotterdam Studenten, clean sweep. Yes, that gives you 10 points. Chance to get there. You got to hope for a couple, the Dukes or Diok to lose. But then clean sweep over Breda for the Dukes, and clean sweep for Diok over Haarlem. Yeah. Yeah. Okay. Nee. Are you in Haarlem? Yeah, you're in Haarlem. Yeah, but that means Diok's going to win. Ja, dus dat is clean sweep. Precies. I'm on there. Yeah. Okay, so gents, we've come to the end of another. Yeah, I think it's been a fantastic. I've really enjoyed, having a good chat and getting back in the show. Any final words, final comments? Nou, ja. Je hebt altijd verstandige woorden nog aan het einde. Vaak wel, dan mag Wijnand beginnen. Nou, voor mij props is goud. Waard. Yesterday, hè? Ja. Nee, ik heb verder niks meer. Nee, niks meer. Nee. Mats, anything to finish the show off? Nou ja, geniet van het mooie rugby van komend weekend, denk ik. Ja. En Ik denk dat we het echt nodig hebben, want we moeten echt winnen van Polen. Yeah, I was hoping for another emotional vein, and I just love rugby. Actually, let's finish on that. France against Italy. If you were that kicker, how did the ref not say time off, put the ball back, start the clock again, you stop charging? I mean, that was a history in the making there, and it's taken away. Ja. En duidelijk de rails. De rail is daar. But also Garbisi, you must feel like, but anyway. So, on that note, you could feel like Garbisi having a tough week. I should actually say you could be having a tough week, but you could be feeling like Garbisi after his weekend. And then to finish off with Mats, I think what you and the Dutch Barbarians are doing, thank you very much. Great job that you're supporting, as you called the players, the leftovers, which they're not. No, they're not. Nee, dat zijn ze zeker niet. Helemaal niet. But on that note, ladies and gents, please make sure you get down and support the men in orange this weekend. It's going to be a fantastic opportunity for them to go to Paris and play in that final game against Belgium, hopefully. Yeah. And so if you're down there, get down and watch the game. But for everyone, thank you for tuning in tonight. Watch the show tomorrow. Make sure you put your comments beneath about the scores. And if you have any other comments on anything, feedback, suggestions, anything about the game, controversy, static scrums, anything like that, please feel free to give us your feedback. So from the rugby club, the Dukes, I'll do and bedankt. Kom op Oranje! Kom op Oranje! Kom op Oranje!